vinden zichzelf fantastic, maar hun Nicholson-jas is van plastic. Ik hoor ze zeggen: Kom chillen, kom naar buiten, kom naar de botsauto's. Neem Freuger mee, pik. Als er wat gebeurt, ja, ik zweer. Hou me tegen. In 2013 deden ze me haten. Nu willen ze met me praten. Ik hoorde ze zeggen: Peter is gay. What the fuck? Jij neemt roze trojka mee. Hou me tegen. Hou me tegen. Ik ga stuk.